Dames en heren, jongens en meisjes, mag ik even jullie aandacht. In de nacht van donderdag of vrijdag is overleden door zinloos geweld Piet Lichtendaal. Ter nagedachtenis aan Piet en een stil protest tegen zinloos geweld vraag ik nu 1 minuut stilte. Dank jullie wel en we wensen de familie heel veel sterkte. Het wie is stil, helemaal stil. Ik vond het indrukwekkend, heel bijzonder. Ja, wat wil je even zeggen? Geweldig. Hoeveel indruk had het op je makker? Nou, heel veel, want ik kende Piet zelf ook behoorlijk. En het is verschrikkelijk wat er gebeurd is. En ik vind het geweldig dat mensen die gewoon op de drukste avond van het jaar even stil willen staan bij het overlijden van Piet. En een stil protest tegen zinloos geweld. Het wie is krijgt een minuutje helemaal stil. Ja, dat klopt. En dat indruk maken? Ja, op ons wel. Het is volgens mij nog nooit zo stil geweest met de visserijdagen in Harlingen. Maar de reden? Ja, de reden ja, die is bekend bij ons natuurlijk. En ja, dat was wel heel ernstig allemaal wat er gebeurd is. En bedij? Wat diert bedij die stilte, heren? Nou ja, een heleboel. Het is heel erg jammer dat zulke dingen met zulke evenementen gebeuren. En wij kennen hem ook wel van vroeger. Ja, dat is natuurlijk verschrikkelijk. Dan is het mooi dat er even een stilstaan wordt. Ja, een minuut. Heel bijzonder. Ja. Dat had eigenlijk ook zo gemoeten, denk ik.